Rollen op Dokkum bij RTV NOF wordt mij mogelijk maken door Kabel Noord. En Albert Heijn, Dokkum en dan wat. Dokkum stond in het middelpunt van de belangstelling. Koning Willem-Alexander die kwam hier om zijn 59ste jiddy te vieren. Wij hebben er een hele week op vooruit sjoen en Joet wie het dus vieren. Welkom in Dokkum. Een Dokkum dat bijkomt van een prachtige dij met koning Willem-Alexander en koningin Maxima als strielend middelpunt. Een dag die om 11 uur van de morgen begon, doet de dwarren van de bus iepen gaan en de koninklijke familie de route begon. In dit programma zeggen we weer om met commentaar van Harm Wijstra en B.M. Bilker. We zoeken naar beelden van de Bonifatiuskapel en we zijn in afwachting van de koninklijke familie die hier aanstaan haar een route rennen zal door Dokkum. Koningin Maxima, koning Willem-Alexander, prinses Amalia. Ja, direct gewoon. Welkom in Dokkum. We hebben het te Gerre Dogge, dat is het thema van deze hele route. 800 meter de rouwlijn. En onder het handboeket van de vrouwen van het Koningshuis zit die stempelkaart die te Assen een belangrijke rol speelt. Majesteiten, koninklijke hoogheden, van harte lokwenske, maar jouw 59ste jiddy. Tieren lokwenske. U heeft allemaal een stempelkaart gekregen en het is de bedoeling dat u onderweg ook stempelt om op tijd de eindstreep hier op de helling te halen. Maar, dat is zaak. Het kan heven. Het gaat on. Klinkt dan en daar je vier in het roem. Dien alle ere o Frieske. De koninklijke familie komt aan bij Keertsers Matten Bergsma en Louise Krol. Keerts koning en Keerts koninginnen. En die zullen haar een baltje slaan laten. DJ Moxes uit Burgum die had zijn house inzetten. En daar beginnen ze. Dan ga ik hem nu aangooien. Mag u boven Ja, komt de koning. gaat slaan. Zoet een Keerts koning wezen, Willem-Alexander. Ja, Wilt u nou, nog het zou een goede Farinse wezen, Willem-Alexander, ook het station. Nee, dat valt me net al. En ik, Maxima, die docht het doen we net nu mis. op een woppenslag. Opslag. Het is natuurlijk een prachtig moment om een Friese sportmachine te litten. Ja. Je hebt het mooi helder. Nou, de uitlezen zullen het net lezen. Ja, Nou, dat is wel knap. we zoeken nog even naar de verhelling. Kreers. De burgemeester laat de koning naar de stempelpost. Zo kennelijk waar. Als de Brego binnen met broesplak. Dan hebben we hier de hendel. En als u de hendel overhaalt, gaat het energie op het plein aan. Zijn jullie er klaar voor? Gaan we nu beginnen? De energie komt erop. Prachtig, we gaan los. Mag ik u uitnodigen naar de simulator? Ja. Tuurlijk. Maar jongen, laten zien hoe, hè? Dat ga ik u laten zien. Maxima krijgt uitlezen hoe de koekjesfabriek. De koekjesfabriek. Helemaal. Ze moeten weer verder. Kijk eens aan. Goeiedag. Stempelpost. Wat ik van u hebben. U mag van mij de stempel. Dat vind ik dan eer, hoor. Daar ben ik heel blij mee. Zo komen we op het Jetjesplein. Met deze jongen. Papieren.
En hier zitten de mensen die Jedi binnen. Voor ons. Voor ons. Absoluut. Ja, maar toen was ik niet meer zo fris als nu. Nee, absoluut niet. Daar hebben we zelfs wel vaker bezoek. Een koninklijke bezitters on Dokkum. Heel vaak zelfs, maar net koningsduiven. Dat is helemaal voor het eerst. De bezitter komt nog bij de Tromp, een bijzonder skip. Werd daar de quiz op Spielenwerzel. Er was een taalquiz. Onder leiding van Welmoed Sietsma en lokale teamcaptains. Nou. Nee, ik ben niet om te komen. Ik ben niet om te Daar komen. is Welmoed Sietsma. Welkom. Ja. Majesteit, de koninklijke hoogheden. Ja, van iedereen van harte welkom. Fijn dat jullie hier zijn. We gaan een quiz spelen, een taalquiz. Er wordt een woordje Fries van u verwacht. Niet de hele quiz, hoeft niet in het Fries gelukkig, maar een klein deeltje. En daarom heeft u ook Friese lokale helden die u daarbij gaan helpen. Er valt een insectenpaleis te winnen. Er is nog een beetje discussie over of het Huis ten Bosch of Noordeinde is, maar het is in ieder geval een paleis. Laten we beginnen. Hoeveel procent van de inwoners reageert nee op de stelling: ik ben er trots op dat ik in Friesland woon? Is dat A, 3%, B, 8% of C, 15%? Oh ja, nou ja, koning Willem-Alexander. 3. Het is goed, 3%. Ja. Er zijn er 3 te veel. De volgende vraag gaat over streektalen en de Dokkumer identiteit. Want we zijn natuurlijk in Dokkum. Vindt u dat er vals gespeeld wordt? Nu al? Ja. Oh, ik ga me hier denk ik niet aan branden. Nee, We willen met de rechter praten. ik ga naar de volgende vraag. Nou, nee, onze bel werkt niet zo Nee, goed. ik wil de VAR. Oh nee. Winternocht en wetten willen jaren bij het Friese woord. Ja, u mag de zin na gaan zeggen. En dan vertel ik ondertussen dat de jury gaat beoordelen op uitspraak, durf en enthousiasme. Ga maar. Mag ik? Koning Willem-Alexander, die durft al te beginnen. Winternocht en wetten willen. Heren bij ons Frieske Woud. Nou, applaus. Laat maar. Winternocht en weten willen, hier hebben we fris gewoond. Nou, ook heel goed. Prinses Amalia is nog druk aan het overleggen. Winternocht en wetter willen hier bij ons Frieske brood. Fantastisch. Dan kijk ik naar de jury. Ja, dat wie wel duidelijk. U is prinses Amalia. Nou, dat betekent, ja, ik zie het toch echt, dat prinses Amalia koning Willem-Alexander en koningin Maxima verslagen heeft. Van harte gefeliciteerd. Hoe ging het? Ja, nou, ik zag vlak daarna, kan ik het nog net helemaal beoordelen. Maar ik vond het hartstikke leuk. Ja, het was heel mooi om te zien hoe fanatiek iedereen wie. Op een gegeven moment moest ik een soort jury bepalen van... Nou, er werd vals spelen naar VAR. En ik dacht, oh nee, ben ik in die jury beland? Want ik nog steeds wie er eerst plak hier. Oh nee. Maar ik vond het hartstikke leuk. Dit zijn toch de beelden waar de gemeente Noord-Friesland en de provincie Friesland denk ik om te dwalen hier. Dit is pure promotie van de provincie, denk ik. Hè? Ja, vooral ik van Dokkum. Dus juist de balwerken Dokkum heeft nog de hele balwerken intact. Gefeliciteerd. Goed, gaan we schaatsen. Ja, we gaan schaatsen. Ja. En we jaren van Marijke Groenewoud, ze zullen het al hebben, zie je. Nou, dat wie op voorhand net de verwachting, Wilker. Wij dachten alleen aan de koning en misschien nog niet. Zeker ik vooral zelfs Bernhard, want die is bekend om het reetrieden. Je kent ik haast net hoor, dat er zo'n mooie ijsvlier leidt, toch? Ja, dat nodigt het. Het is een historisch plak. De koning staat op Parijs inmiddels. Ja. Zo. Ja, zo, Keurig netjes. hij doet dat goed, ja? Maxima, koningin. Ik. Dat toch unieke beelden. Meerdere rondjes mij ze dwalen onder begeleiding van die profreedrieders, maar uw koning die is net verleerd. Nee, het is smaak te pakken.
Maar ik heb wel respect voor koningin Maxima. Balwegsmonnen. Ja, dit is Ariane nog. Zo'n 2000 jochen had de vereniging Alve Sterrentocht het predicaat Keninklijk gekregen. Is het kruiske ek onpast, zodat het keninklijke kroontje erop zit. Hoor op. Ze bestaan door 100 jaar en dan mag je het. Dan kan het. Maar ja, die worden pas uitrikt als er weer een tocht is. Ja. Zou er nog een keer komen? Ik heb het gevoel dat ik het nog wel eens mij maakt. Jawel. Ik kan niet eens onverwacht zoveel wezen. Marijke Groenewoud van Halm, dus de persoonlijk begeleider hier van het keninklijke koers. En ik de bronnen van Wout, die vermijdt je haar wel. Het dweilorkest in Kwartenbroek bij de ijsbaan. Ja. Dat bleef hier als unieke beeld. Een waanzinnig mooie stad. Ik ben ook wel vaker geweest, dus die is een beetje teruggekomen. En het is gezellig vol. En het ijs? Mooi. Ja, ijs dat is, was beter dan gisteren. Oh, heb je gisteren ook naar gekeken? Heb ik gehoord. Inge Elzinga en Hendrik van der Valk kleren met de stempel. Maar de koning die praat eerst nog even met wat publiek. Elzinga, de ijsmaster van de Koninklijke Ijsclub Dokkum, opgericht in 1840. Dat is de oudste vereniging van Nederland, naar alle gedachten. Ja, dat wist ik ook net. Die informatie kreeg ik, denk jong. Hendrik van der Valk, 99 hier. Hij hoopt het september 100 te worden. Ja. Naast mij staat Marijke Groenewoud en die staat nog wel op redens op het ijs. Marijke, hoe gong het? Kan je even vertellen, hoe gong het gesprek? Ja, eigenlijk fantastisch. Het dweilorkest heeft hier nogal wat geloerd. Dat maakt heel veel sfeer, dat is echt heel mooi. Maar daardoor kon we in het begin even wat minder communiceren. Maar ja, je zijn gewoon dat we er super veel zin aan hier nog met ijs op. Dus het wie met die in de reden zo en op het ijs komen we maar ook praten. Dus dat vind ik wel super leuk. Met hem toen al? Nou, hij zei vooral, ik vond het heel leuk om die wat te zien en gaat alles goed en naar de spelen en zo. Dus dat vind ik wel heel bijzonder. Hij herkende me nog. Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. En dan is het op naar eten drinken. En de chef-kok, Jutger van der Meer van een van de restaurants hier uit de stad. Die eten zie je mij. Ja, hier staat de centrale keuken, visserij, ikkerbouw en een veeteelt. Ja, gemeenschapszin. Ja, zeker. Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go, little high, little low. Anyway the wind blows doesn't really matter to me. Mama, just kill a man. Put a gun against his head. Pull my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've got it thrown it all away. Mama, didn't mean to make you cry. I'm back again, this time tomorrow. Carry on, carry on.
muzikale verrassing, de Bohemian Rhapsody. Onder leiding van jonger Simon Wiegersma, bekend van de Friese band Bildstar. En dit weer de verrassing. Dankjewel. Jolika Rauwerda en Jesse Kempenaar die zetten het in. Zij helaas en ik weer deelnemen aan het Koningslied. Wat de band verderop in het programma nog jongen zullen. En nu jaren we het Dokkumer Carillon. Van Auke de Boer, dus verste bijadier hier in Dokkum. Jochen 40 klokken, omdat Carillon een bekend loodje in de binnenstad. Ja, Auke die is veelzijdig, want hij is al jarenlang actief hier in de gemeente Kalmersweg. Maar hij doet ook moderne nummers, verzieknummers voor de inwoners en de beziekers van de stad. En daarvoor dus de Bohemian Rhapsody, net alleen de jonger van Bildstar, maar ook al je andere mensen in het koor. En dan met de stempel, het zo'n de stempel. Marieke Eke Jelsma en Bianca van der Bos, dat binnen hier de stempelaars. En zo zit al een grutpad van de bezieter on Dokkum erop. Ja, we rennen nu richting de molen. Richting het eindpunt alweer. Dan zag je het zelfskip op naar het plak werd dat Koningslied klinken zelf van het project Meer Muziek in de Klasse. In geerwerking met Open Strijen, het cultuurcentrum hier van Noord-Eerst-Friesland. Dat die kaart wel vol komt. Het is al middag. Zit daar de kamerheer, de heer Dalma. Svalkend in rein en windrouwen firma. Sliep zegt mijn wensje met is daar. Sliep zegt mijn wensje met is daar. Ja, die hand op elkaar, jongens, kom aan! Hey, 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 hey! En het mag gedanst worden! Dit vierkoppige band van Open Strijen met jongen Renald Ritsma en zij smieden de sling erin. De muziek is gecomponeerd door Martijn Oostra. En het concept is betocht door Teke Hettinga, de directeur-bestuurder van Open Strijen, die dit Koningsnoemer betocht had eens, het initiatief. Nog van wind, nog van tijd, al in een klank maken die bliet. Een bitse lied die in eerste leid zat je bewaren. Doe we stonden hier en geen, maar het klank doet altijd dans niet neer. Het ritme dat die verder brengt, wij wist bedaren. De tijd die vleet door u voorbij, maar spreekt nog die talenten het brengt. Geloof komt altijd dichterbij, als die dream mij daar al weer waar u brengt. Klinkt dan het aderen, toen zie het roer, als door het bos. Klinkt dan het aderen, het is altijd goed, als door het bos. Ligt die los, nu net zin. Wat fijn jullie te zijn in het mooie Dokkum. Wat wil je nog meer? Renald Ritsma, jonger en sfeerbrenger, de frontman van Vangrail. Als door het bos. Klinkt dan het aderen, het is altijd goed, als door het bos. En dan is het op naar de joggende stempel. Die zet we door Jack Bottleneck en Sjoerd en Sa. Prachtige plaatsjes hier vanuit het centrum van Dokkum. Hollandse plaatsjes vanzelfs. Dit is de moene Zeldenrust op het balwerk.
De reprise van het koningsnoemer nog even van de achterblowers van het koningshoers. Ik zei van beetje Harmwol zat er zien, hè? Ja. Dit is de laatste stukje van de stoet, denk ik. Dus die krijgen nog eens een keer dat nummer. Maar hier vinden de interviews plaats. En majesteit, gefeliciteerd met uw verjaardag. U stond hier in 1986 bij het keerpunt om uw stempel te halen. Hoe is het om hier weer te zijn? Nou, nu, 40 jaar na die Elfstedentocht, is het toch een heel ander gevoel. Toen was het ook een groot feest. Ik zeg, het was natuurlijk elke stad waar je langskwam was één groot feest. Maar helemaal aan het einde van die Dokkum omdraaien en weer teruggaan was toch mijn prioriteit op dit moment. En nu zou ik eigenlijk niet meer weg willen, zo leuk is het hier. Dus toch een iets ander gevoel. Maar wel leuk om weer op de schaatsen gestaan te hebben. En dan hoe die bregen met al die linten. En daar staan al die persoonlijke wensken op van Ben uit de omkrieten van de Ster Dokkum. 2300 linten, zeiden ze. En de klanken van de nieuwe dij willen inzetten op het haardpodium. De lucht zien wij in een nieuwe dag. En naast het slotwoord van Willem-Alexander moet deze bezitten hier Joorts aan Friesland. En Dokkum vanzelfs in het speciaal. Ja, je wordt er stil van. Ik wil in ieder geval de burgemeester, de commissaris, iedereen in Dokkum, in Noordoost-Friesland, in Friesland, heel hartelijk bedanken voor wat jullie allemaal vandaag gedaan hebben voor mij op mijn verjaardag en de hele familie die hier bij mij aanwezig was. Jullie hebben de meest onvergetelijke Koningsdag gegeven, Koningsdij, die mogelijk was. En dat ik ook nog mocht schaatsen hier in Dokkum was nog helemaal bijzonder. Want ik kan u zeggen, vorige keer, 40 jaar geleden, wist ik niet hoe snel ik om moest draaien, die Dokkum weer af en weg moest gaan. Maar deze keer zou ik niets liever dan nog een keer terug willen gaan en weer willen schaatsen. Want het is zo mooi in deze prachtige stad van jullie. Heel, heel veel dank. Dus. Ja, we zijn op B. Nou, we zijn niet helemaal. Tierendank. Graag te zien in Koningsstad Dokkum. Graag te zien in Friesland. Friesland boppen. Oh, daar weer Dutje Friesk. Daar weer Dutje Friesk. Friesland boppen. Wilhelmus van Nassau ben ik van Duitsen bloed. Den vaderland getrouw blijf ik tot in den dood. Een prinsen van Oranje ben ik vrij onverveerd. Den koning van Spanje heb ik altijd geëerd. En zo komt er een einde aan de kennelijke visite aan Dokkum. Dit wie nog eerst Friesland, dit wie Friesland, dit wie Dokkum. Het wie. Het weer een feest, een groot feest. En dat is Dokkum ten eerste wel toevertrouwd, maar het moet ik natuurlijk slagje. En ik heb het sterke indruk dat ze hier echt van genoten hebben, het koninklijke gezelschap.
maar wij ook. Daar kan ik alleen maar ja op zeggen. En zo zwaaide Dokkum de koninklijke familie uit. Dit wie Koningsdij 2026 van uw Dokkum wij. Een dij vol muziek, willen en Frieske tradities. Ik sis, dat kan volgend jaar wel weer.